spandoeken in de Kuip. Ja, daar wil ik het even over hebben, want we zitten nu met een gigantisch probleem natuurlijk. Die bekerfinale komt eraan over ruim een maand. En wat gebeurt er dan? Ja, dan beginnen de jongens van Ajax, die beginnen natuurlijk te klagen, want die zeggen ja, hallo, wij spelen met Ajax straks in de Kuip en dan hangt dat dus helemaal vol met Feyenoord-spandoeken. En die Feyenoorders die zeggen natuurlijk, ja, hey, hallo, maar jullie blijven even lekker met jullie vingers van onze mooie spandoeken af, want daar zijn we al weet ik veel hoe lang mee bezig geweest. En de KNVB, want daar gaat het hier dus natuurlijk weer om, die altijd vervelende KNVB, die heeft daar dus nog helemaal niet over nagedacht. En wat krijg je dan nu? Dat nu die supportersverenigingen van Ajax en Feyenoord, die beginnen dan te klagen. Terwijl de KNVB, die had dit al lang moeten aanpakken. Die had hier al lang een oplossing voor moeten vinden. Want luister, die jongens van Ajax, die hebben natuurlijk gelijk. Want die spelen de bekerfinale in de Kuip. En die willen natuurlijk niet naar die wedstrijd gaan zitten kijken met alleen maar spandoeken van Feyenoord. Ja, dat snap ik, ja. Ja, dat begrijp ik wel. Maar aan de andere kant, hey, die jongens van Feyenoord, hey, wat denk je daarvan? Ja, doe even zeg. Die gaan toch niet hun spandoeken weghalen voor die van Ajax? Nou, in geen 100.000 jaar gewoon. Nee. En die zijn daar dus heel lang mee bezig geweest. Met vrijwilligers. En die hebben het allemaal keurig opgehangen daar. Hele Kuip vol. En dan denken ze dat Ajax die even weg komt halen. Nou. En als ze dat doen, hè. Als de KNVB dat toestaat. Dan heb je gewoon een totale oorlog. Dat is volkomen duidelijk. Maar die KNVB, dat zei ik net al, dat is met een instituut, houd toch op. Kijk eventjes naar Spanje. Ja, dan zeggen jullie, ja, dan kom jij weer aan met je Spanje. Ja, want jullie zeggen al, ja, dat Spanje, dat stelt niks voor en die weten hier veel in Spanje. Nee, hier in Spanje spelen ze de komende maand 2 bekerfinales. Hey, hoe makkelijk is dat? Ongelooflijk, op 3 april en op 17 april spelen ze. Ze spelen eerst de bekerfinale van vorig seizoen. En daarna de bekerfinale van dit seizoen. En wat doen we in Nederland? Niks bekerfinale van vorig seizoen. Alsof dat toernooi dus nooit gespeeld is. En dat is dan weer de KNVB. Dat hadden ze dus heel makkelijk kunnen oplossen. Gewoon ook 2 bekerfinales nu laten spelen. Maar nee hoor. Niet die domme KNVB. Dus KNVB, ga nu eens eventjes heel snel nadenken over dit probleem in de Kuip. Want luister goed. Ajax wil niet spelen met Feyenoord-spandoeken. Dat is duidelijk. En Feyenoord, die gaan natuurlijk niet hun spandoeken weghalen. Dat is nog duidelijker. Dus, 1 oplossing. Heel simpel. Een neutraal stadion.